Vrienden, ik ben hier gekomen om het woord van God te verkondigen. Oh God. Hier is mijn kaartje. Broeder William Hicks. In eigen persoon. Ik ben hier gekomen zodat u een plek kunt reserveren in de hemel. Dus, broeders, red u zelf van een eeuwig verblijf in zwavel en vuur. Dat is mooi te laat, want ik ben al getrouwd. Getrouwd? Getrouwd, zegt u. Ik mag van de wet niet trouwen zoals ik wil. Oh, dat is afschuwelijk. Dat is zeker, mijn vriend. Vraag maar aan mijn vrouwen. Kom maar, vrouwen. Broeders, je leest overal, in elk woord een psalm. Een haan heeft meer dan keus genoeg op de kippenfarm. Het staat in de geschriften, zodat iedereen kan zien. Kijk maar eens goed in het heilig boek, bekeer je bovendien. Bekeer tot wat? Luister maar. Roken net als drinken wat de Heer ons ooit verbood. Iedereen kan zonder als hij vroom is. Of prostoot. Kalm vreedzaam leven, dat is een groot plezier. Doe maar lekker mee met een vrouw of twee, misschien zelfs drie of vier. Vreedzaam met vier vrouwen. Luister maar, open nu je hart, verhef je stem. En prijs de Heer dat hij mij de keuze geeft voor veel meer. Hij sprak vermenigvuldig u, dat doe ik in het hier en nu. Waarom maar één individu, daarom prijs ik de Heer. Oh, prijs de Heer! De Heer, hoe niet gewoon. Eén vrouw dat is. Dan één vrouw. Je weet wat dat betekent, dat is ook meer dan één schoonmoeder. Zing met mij, broeders. Open nu je hart. Verhef je stem. En prijs de Heer dat hij mij de keuze heeft voor veel meer. Salomon en Abraham, die werden er ook beter van. Ik trouw met meer, omdat het kan. O, prijs de Heer. Is geen taboe. En één als voeder, één die klaagt, dus help me, broeder. Als het ware woord. Nou, wacht eens even, Mr. Hicks. Nee. Wat denkt u dat uw vrouwen daarvan zullen vinden? Lieve vrouw, wat vindt u hier nou van? Ik? Ja, u? U hebt toch ook wel wat te zeggen? Zou je denken? Nou, daar komt ie hoor.